Even je handen erbij. Zo. De handen op de schaar. Bij de schaar. En je zit nu in de gevangenis. Kom hier. Voor. Even kijken naar die mensen. Dan gaan we aftellen, ja? 3, 2, 1. Ja, we hebben nog een keer. 3. We zijn in de Goorze. John de Wolf gaat zijn eigen voetbalveldje onthullen. John, wat is de John de Wolf Foundation? Nou ja, we hebben dat opgericht voor eigenlijk kinderen die eigenlijk niet kunnen sporten. Hè, die eigenlijk niet de financiën hebben om in beweging te zijn. Ja, hebben we eigenlijk bedacht om in bepaalde wijken, in bepaalde omgevingen dit soort veldjes neer te zetten, courts neer te zetten. En eigenlijk onze motto is geen kind meer langs de zijlijn. Dus dat iedereen bezig kan zijn, iedereen kan bewegen. En je ziet ook, het is rond, dus de bal blijft altijd rollen. Dus ook niet meer stilstaan. En ja, en wat is er mooier om in een wijk, op een plein te doen waar je zelf vroeger dag en nacht bezig was. Want dat was mijn volgende vraag. Wat zijn jouw jeugdherinneringen aan dit gebied? Ja, ik heb hier, als je de straat in gaat, de tweede links, Brielsestraat, daar ben ik opgegroeid. En hier heb ik heel veel tijd besteed aan spelen, aan voetballen. Dus ja, wat is er dan mooie? Hè? Voordat ik mijn foundation begon, heb ik ook gezegd, oké, we gaan een aantal courts door het land neerzetten. Maar voor mij blijft het allerbelangrijkste de eerste. Maar dat is dan niet de eerste geworden, maar in ieder geval ook een court in de Goorze. Nou is het tegenwoordig de tijd van de samenwerking. Heb je partners gevonden om je daarbij te helpen? Nou ja, de vriendenloterij is sowieso altijd mooi om daarin mee te gaan. Nou, die hebben we ook gestrikt en daar zijn we voor uitgekozen, hè, want dat is een ballotagecommissie. En het Fonds Schiedam Vlaardingen, ja, die heeft daar ook aan meegewerkt. De gemeente Schiedam heeft daar aan meegewerkt. We hebben nog een aantal sponsoren die niet bij naam genoemd willen worden. Maar ja, samen ben je sterk. En nogmaals, en we hebben natuurlijk zelf ook een goede dot uit gedaan om hier dat kort te bewerkstelligen. Nou zeggen mensen vaak van ja, kinderen spelen niet meer buiten, lees voetballen niet meer buiten. Kan je dat beamen of zeg je van ja, daar moeten we niet in doorslaan? Je moet het niet accepteren met elkaar. Dus je moet proberen met elkaar dingen te blijven bedenken, maar nogmaals, dit is niks nieuws. En dingen leuk maken, zodat kinderen weer gewoon ook buiten willen en kunnen spelen. En daar staat ook veiligheid voorop, weet je wel. Dus ja, dit is een kooi. De bal proberen we, hè, die gaat niet zo gauw eroverheen. Als je op een pleintje aan het voetballen bent, nou vroeger toen ik hier speelde, reed er misschien eens in de 5 minuten reed er een auto voorbij. Hè. Er waren niet zoveel auto's. En nu is dat veel drukker. Dus dan, ja, nou, dat is mooi aan dit koord, dat is hoog. Dus die bal die gaat er niet zo snel uit. Dus ze kunnen in een veilige koord kunnen ze spelen. Ik heb ook nog gehoord dat daarachter komt nog een hek komt. Dus dan moet je het met elkaar leuk, mooi, aantrekkelijk maken. En het mooiste is dat kinderen weer in beweging blijven. Kijkers zullen boos zijn als ik niet over Feyenoord begin. Heel positief. Hoe verklaar jij ineens het succes van Feyenoord? Ja, als je wint. Heb je vrienden? Heb je vrienden. Maar ja, nogmaals, ik denk dat we een prima start hebben. Maar ik denk dat de allerbelangrijkste boodschap van ons is dat we beide benen op de grond moeten houden. We hebben een goede start. Morgen hebben we NEC. Dan gaan we Europees en dan sluiten we af tegen Vitesse uit. Maar we moeten het naar wedstrijd, hè, cliché, wedstrijd van naar wedstrijd bekijken. Maar de sfeer is goed, de resultaten zijn goed. En laten we hopen dat we dat zo lang mogelijk volhouden. Wat is Arne Slot voor trainer? Ja, vind ik duidelijk, rechtlijnig. Mens, ook niet onbelangrijk. En goede oefenstof. Ja, gewoon in mijn optiek een geweldig mens.